Hey, mooi, schat. Lieve schat. Ik sta niet vaak met mijn mond vol tanden. Maar nu gaat het om een trouwbelofte. Dat is toch moeilijk lang dacht. Elf jaar geleden kregen we de belangrijkste gebeurtenis van ons leven. Onze fantastische knappe en lieve Brit. Zij is voor altijd de schakel voor onze liefde en ons geluk. Maar vanaf ons allereerste begin is mijn liefde voor jou alleen maar sterker geworden. Gesterkt door de manier hoe we elkaar door de moeilijkste momenten hebben geholpen, hoe je mij gesteund hebt in mijn moeilijke periode na het overlijden van mijn man. Jij en ik werd wij. En wij, dat werd een gezin. En dat gezin wil niets liever dan met elkaar de toekomst induiken. En dat brengt me eigenlijk gelijk bij het feit dat er ook iemand gemist wordt vandaag. Lieve Kent en Kim, vandaag is het 16 mei. Een dag die de afgelopen jaren niet gemakkelijk voor ons was. Toch hebben jullie besloten om op deze datum elkaar het jaarwoord te gaan geven. Hierdoor zal elke 16 mei weer veranderen in een feestdag. Ik denk dat mama dit niet anders dan ze hebben gewild. Ze zal met volle trots naar beneden kijken en de gin tonic op jullie geluk drinken. How youth would take the blame, worn out the way we let it stay. Soms, als ik je aankijk of om me heen kijk en iets zeg, vraag je, waar denk je aan? Of, is er iets, schat? Dan zeg ik niets. Maar dan zeg jij precies datgene waar ik op dat moment aan dacht. Om vervolgens met die blik in je ogen te zeggen, jongen, ik ken jou zo goed. Dit zijn de belangrijkste redenen waarom ik jou op 20 november 2015 ten huwelijk heb gevraagd. Want na alle moeilijke en mooie momenten ben jij diegene die me altijd begrijpt, lief heeft en onvoorwaardelijk steunt. Daarom vocht ik 22 jaar geleden voor die bijzondere vrouw. En wist ik dat ik die speciale roos in jouw auto mij ging brengen wat ik zo graag wilde. Lieve schat, ik kijk uit naar de rest van ons leven. Samen met z'n drieën en Happy zijn we een heerlijk gezin waar ik met mijn hele hart ongelooflijk veel van hou. Ik zal er altijd voor je zijn in goede en slechte tijden en vanaf nu voor altijd jouw vrouw. Afje. Romanticus zoals ik ben, denk ik elke dag hoeveel ik van je hou. Ik vergeet het alleen vaak hardop te zeggen. Vandaag wil ik niets liever dan het hardop zeggen. Liefste Kim, ik hou van je met heel mijn hart.